De wegenautoriteit hanteert nu reparatiemethoden om te voorkomen dat water de wegfunderingen aantast. Directeur Wegenautoriteit Suriname, Shunanda Devi Gopalrai, zei gisteravond tijdens de lancering van het innovatieproject van haar organisatie dat de bedoeling van het project is om de levensduur van de wegen te verlengen. De twee innovatieve reparatiemethodieken omvatten enerzijds het aanbrengen van scheurvullingen en anderzijds het aanbrengen van een polyflex microdeklaag op de weg. Dit project voor preventief onderhoud is in de tweede helft van het jaar 2023 reeds aangevangen met het aanbrengen van scheurvullingen op het wegdek. Het zal u zijn opgevallen dat er op diverse wegen in Paramaribo scheurvullingen zijn aangebracht. U ziet dat op het wegdek van de Zonnebloemstraat, Seniastraat, Gladiolenstraat, Gravenbergstraat waar we nu staan en de DR-meester JC de Mirandastraat. Deze eerstgenoemde werkwijze, namelijk het aanbrengen van scheurvullingen, heeft als doel om het binnendringen van water tot de wegfundering te beletten. Gopalrai geeft verder aan dat het tijd werd dat de wegen duurzaam werden aangepakt. Minister Riad Noor Mohammed van Openbare Werken geeft aan dat met de nieuwe methode de staat veel geld kan besparen. Het probleem van vele wegen, de laterietwegen, de kleiwegen in Nigeria, dat we met aangepaste methodes ook deze wegen kunnen verharden, die speciaal daarvoor bedoeld zijn. Dus het is veelbelovend. U gaat ons vaker zien in het veld waarbij we verschillende methodes door dit bedrijf ook zullen laten introduceren in Suriname. Het speelt heel wat, want we hebben niet zoveel middelen en toch bereiken we heel veel. Dat is de kunst. Dus ik ben bijzonder blij dat bedrijven in Suriname er zijn die geloof hebben. Laten we zeggen, eerst geloof hebben in de regering, want anders waren dit soort bedrijven al lang weg. Volgens Noor Mohammed heeft de aanpak met de duurzame methoden enige tijd op zich laten wachten door de crisis. Er is veel werk aan de winkel, omdat de lijst van wegen die aangepakt moeten worden erg lang is.